voel me heel erg thuis in Saas-Fee en in het Saasdal. Ik kan zoveel ondernemen en ik heb de natuur. Voor mij kan het niet beter hier. In onze serie In de Bergen op zoek naar gaan we op pad met Nederlandse locals die in verschillende regio's van Zwitserland wonen. Ze laten ons hun persoonlijke highlights zien en vertellen waarom ze zo dol zijn op de herfst. Dit keer zijn we bij Annemieke die in Saas-Fee in Wallis woont. Ik ben echt per toeval hier beland, omdat de mensen hier zogenaamd Duits spreken. En ze iemand nodig hadden in een hotel voor 3 maanden. En in de eerste winter heb ik gelijk mijn man leren kennen. Ja, en dat is een beetje langer geworden. Het bijzondere aan Wallis is zeker dat er zoveel 4000ers zijn. Er zijn er meer dan 40. En dat geeft toch een hele speciale ambiente in Wallis. In de herfst heb je hele speciale kleuren in de bergen. Je hebt de bergen, toppen, de spitsen. Die zijn allemaal met mooi poedersuiker overstrooid. Mooi wit. En dan heb je dat knalblauw erachter. Geweldig. Nou, ik denk dat de meeste mensen gelijk getroffen worden dat in Saas-Fee geen auto's rijden. Er zijn geen grote gebouwen met hoge verdiepingen en zo. Dus het is echt een dorp. En natuurlijk met het panorama dat het dorp heeft. Dus voor mij eenmalig. In Saas-Fee hebben we een Sazermuseum. Je hebt er een oud Walliser huis eigenlijk die daar voorgesteld wordt. Met oude slaapkamers en oude bedden en hoe ze kookten. Graag vertel ik iets over de Stadler, want ja, dat is toch een beetje het authentieke in Saas-Fee ook. Dat zijn allemaal voorraadskamers van vroeger. En de mensen die er woonden, die hebben dan gewoon de spek opgehangen in de Stadler. Die hebben de roorschinken opgehangen. Ze hebben rokkenbrood hebben ze daar bewaard. En zo kwamen ze de winter door. In Saas-Fee en het Saasdal krijg je als gast de Saasdalkaart. En met deze kaart kan je bijna alle bergbanen gebruiken, als ook het openbaar vervoer. Een highlight in Saas-Fee en in het Saasdal is de Hannik. Dat is een berg. Dan kan je naar boven gaan te voet of met de baan. Als je naar de Hannik naar boven loopt, heb je een geweldig uitzicht over deze bergen die we hier zien achter ons. Het is de Michelbakette en de Alphubel en de Allerlien. En wat heel leuk is vanaf de Hannik, is met de mountainkarts naar beneden te scheuren. Dat zijn zo karretjes waar je in kan zitten en je kan hartstikke goed ermee rijden en remmen. Gaat heel goed. Was ik zelf verbaasd om, want het is nieuw. Heel leuk. Saasdal is natuurlijk heel veel heuvels en bergen. Met de fiets, moet ik eerlijk zeggen, dan ga ik met de e-bike naar de Matmark. Stouwdam kan je fietsen en dan kan je zonder puffen en hijgen naar boven fietsen. Ik voel me gewoon goed als ik daar aankom. Trots, omdat je het zelf gedaan hebt, dat je daar boven aankomt. En water is sowieso voor mij ook rust. Een heel goed restaurant in de herfst voor de gasten om te gaan eten is zeker Waldhuis Botmen. Als wij naar de Botmen lopen, hebben we altijd een beetje het gevoel we zijn zelf op vakantie. Het allerliefst eet ik de wild in de Botmen. Dat is echt fenomenaal. En natuurlijk de spätzli die ze daar speciaal maken. In het dagelijks leven in Saas-Fee verhuren ik en mijn man, Denny, vakantieappartementen. Daar ben ik altijd druk mee bezig eigenlijk. En het is heel leuk om te doen. En ja, daar heb ik altijd heel veel plezier van. Als ik echt een hele dag vrij heb, ga ik een grote wandeling maken. Want ja, je hebt zoveel mogelijkheden. Het is echt voor iedereen wat bij.
De weg van Kreuzboden naar Ammergelleralp vind ik een schitterende wandeling. Het is altijd met mooi uitzicht, want je kijkt de hele tijd op de bergen. Dan heb je ook nog het zonnetje van voor. Dat is ook nog lekker, vind ik altijd, als je gaat wandelen. Lekker genieten. In het toerismebureau van Saas-Fee kan je die raclette to go halen. Dat kan iedereen. Je moet het wel een dag van tevoren reserveren. En dan krijg je een mooie rugzak mee. En dan zit dan raclette, kaas, brood, wijn, kruiden, dessert zit er nog in, toetje. Dus dat is heel erg leuk en dan ga je erg op een mooie picknickplek. En dan kan je lekker je eigen raclette buiten maken. Elke Nederlander zou een keer in de herfst hier naartoe moeten komen, omdat we hier toch nog een beetje die heile weld hebben. Met de mooie natuur die we hier hebben, de schone lucht die we hier hebben. Je kan hier helemaal optanken en schitterende wandelingen maken.